basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Het is weer zover. Het is Vaderdag. Althans, deze aflevering staat in het teken van Vaderdag. En ik wilde hier aandacht aan schenken. Niks ten nadele van de moeders. Want we hebben dit jaar geen moederdag-editie gedaan. Waarvoor mijn excuus. Volgend jaar maak ik het goed met jullie. Maar ik wilde echt wel aandacht schenken aan een stukje vaderschap. Omdat ik voelde dat het nodig was om daar even over te praten. En dan niet zozeer de mooie kant alleen, maar ook van hey, wat betekent het eigenlijk om vader te zijn. Ik heb het al bij een van de vorige afleveringen genoemd. Ik heb 2 mannen de afgelopen weken hier in de studio gehad en ik heb ze gevraagd om opnieuw te komen. Deze keer gezamenlijk. We hebben Otwin Vlieri, die hebben jullie gezien van de 5O met het hele mooie verhaal van hoe hij op Kitty Kotti ervoor koos om letterlijk zijn ketenen als het ware te doorbreken door voor zichzelf te gaan. En we hebben Dirceu da Silva, de man met de mooie naam, helemaal gerelateerd aan de Braziliaanse voetbalkampioen, die eigenlijk als vervaardigd sprekerskampioen allemaal verschillende projecten is gaan doen, maar één ding staat centraal: ik wil voor groepen staan en ik wil groepen inspireren, motiveren en op die manier ze helpen het beste uit zichzelf te halen. Een hele mooie combinatie van 2 vaders die eigenlijk vanuit deze drijfveren alles wat zij doen als man kunnen koppelen aan de motivatie van ik wil het beste voor je. Dus welkom mannen. Otwin en Dirceu zijn allebei hier bij Toritaki opnieuw. Heren, jullie hebben mij misschien een wat langere inleiding horen zeggen dan gebruikelijk, maar wat doet dit met jullie als je zo hoort vaderschap? Wat is dan het eerste wat bij jou in je opkomt bijvoorbeeld? Het eerste wat in me opkomt is de liefde. De liefde voor je kinderen. Dat is het eerste wat in me opkomt. En bij jou? Uitdagend. Die liefde of wat anders? Alles, een hele... Nee. Tuurlijk, je hebt de standaard dingen waar je aan denkt, inderdaad. En liefde en onvoorwaardelijk en noem maar op. Maar ook uitdagend, want het is een responsibility wat je hebt. Dus. En waar ervaar je die uitdagingen met name dan? Het jezelf afvragen van, doe ik het goed? Ja. Dat. Ja. En continu ook afvragen van, hey, ik ben benieuwd hoe ze gaan opgroeien, man. Hoe zullen ze zijn dadelijk als persoon? En dat is een reflectie van hoe je het hebt gedaan. Enerzijds niet alles hoor, je bent niet overal verantwoordelijk voor, maar gewoon die nieuwsgierigheid ook. En het is heel erg bevredigend. Ja, hoe zie jij dat bij jou, de nieuwsgierigheid en de uitdaging? Ja, het is natuurlijk het is het mooiste wat er is om vader te zijn, om je kinderen te zien opgroeien. Het zijn je belangrijkste, het is het belangrijkste mensheid wat er dus zeg maar is. Wat dan ook verder gaat. Je ziet een stukje herkenning erin, van jezelf erin, maar je ziet ook hunzelf erin. En ja, kinderen zijn ook zo kwetsbaar. Hè? Nu snap ik ook het stukje, als mijn moeder dan tegen me zegt, weet je, ik blijf toch altijd je moeder, je blijft voor mij altijd klein. Ja, dat stukje. Je blijft altijd klein. En dat zie je ook, in de vaderschap zie je dat ook een beetje. Je blijft altijd klein. Ja. En als jullie dan gaan kijken naar, jij zegt dan uitdaging, jij zegt liefde voor de kids en dergelijke, dat komt dan heel mooi samen. Dan ben ik eigenlijk een beetje benieuwd van, wat is de grootste uitdaging die jij hebt meegemaakt? Wat is de grootste uitdaging die jij hebt meegemaakt? Dus wat zijn dan dingen waarvan je zegt van, nou, doe ik het wel goed hier? En wat was er dan waar je dat afvroeg? Of als je een andere uitdaging hebt, wat was die uitdaging dan? Hij komt wel met moeilijke vragen meteen. Hè? Vaderschap is zo moeilijk, dat is het eerste wat bij mij komt. Het kan moeilijk zijn, laten we het zo zeggen. Je kan het jezelf moeilijk maken, vooral ook. Ik denk niet dat van nature dat vaderschap moeilijk is. Ik denk wel dat op het moment dat je er bewust mee bezig bent, dat er allerlei dingen naar boven komen. Wat is het meest uitdagend? Ik zit echt te denken, er zijn heel veel dingen waarvan je denkt van, jij benoemde net bijvoorbeeld, doe ik het goed. Op welk moment heb je jezelf dat dan wel eens afgevraagd? Ik heb het tot met name in het zoeken van de juiste balans van ben ik een strenge vader of ben ik een coole vader? En er moet een balans in zitten, dat kan niet anders. En vooral daarin heb ik soms zoiets van, oké, is het de juiste pad? Weet je, moet ik meer loslaten of moet ik juist wat strenger zijn?
ik heb het idee dat, dat geldt ook voor mijn vrouw en ik, we zijn allebei best wel makkelijk met bepaalde dingen. En dan is de vraag van, is dat ook altijd de juiste keuze? En wanneer ze jong zijn, dan heb je zoiets van, daar ga ik later pas achterkomen. Toch? Ja, je ziet namelijk niet direct effect wat vaderschap heeft op het kind. Het komt laat. Maar nu zijn mijn kinderen wat ouder en ik denk wel dat in de meeste gevallen denk ik wel de juiste keuzes hebben gemaakt. Er zijn altijd een paar dingetjes dat je ziet. Waar zat dan de uitdaging dat je dacht van, maak ik hier wel de juiste keuze? Wat was dat dan? Waardoor je dacht van, dat je jezelf dat hebt afgevraagd? Nou, als het bijvoorbeeld gaat, even een raar voorbeeld, als kinderen vragen of ze iets mogen, zeg maar. Ja. Weet je? En dan heb je soms zoiets van, ga ik die vrijheid geven? Van, ga maar, maak jezelf je fouten. Of moet ik ze nog even dichtbij houden omdat ze nog niet klaar zijn om zelf hun fouten te maken? Okay. En dat kan te maken hebben met dingen van mag ik naar een bepaald feestje gaan, tot en met keuzes op gebied van school, zeg maar. Want je wilt, tenminste die neiging heb ik heel erg, je hebt die neiging om sturend daarin te zijn. Ja. Toch? Van, ik heb het al meegemaakt, ik heb die fout al gemaakt, I've been there, I've done that. Weet je, dus kom hier, laat me je advies geven. Maar soms is het ook goed om juist zoiets te hebben van, whatever you think is best for you, probeer het maar uit. Maak zelf die fouten maar. En die balans daarin vinden, dat is wel... Ja, is wel lastig. Maar dat is ook wel mooi, hè? Dus dat ze daar wel de ruimte voor krijgen om daarin ook fouten te mogen maken. Dat hoort natuurlijk bij de ontwikkeling. Hoort erbij. Dus... heb jij daar een vergelijkbare strekking in? Ik denk wat ik het moeilijkste heb gevonden dan in het vaderschap, wat ik dan denk is zeg maar, relatie is beëindigd en dan, want je bent natuurlijk altijd met je kinderen, en dan ga je dus het huis uit. En ja, je wil natuurlijk wel je kinderen zien opgroeien, snap je? Dus dat je ze daarin ook vaak blijft zien. Dus dat, dat er geen afstand komt. Dat klinkt inderdaad als een hele grote uitdaging. Dat is een uitdaging, ja. Dus, En op het moment dat je dan zeg maar er niet elke dag kan zijn, wat gaat er dan door je heen? Wat zijn gedachten die je dan hebt? Nou, hoe gaat het met ze? Nou kijk, de contact is er dan. Hè? Je kan natuurlijk altijd bellen, maar het is toch anders dan dat je 's ochtends wakker wordt, of dat ze naar school gaan, dat je ze klaarmaakt. Dat is toch anders. Dus ik denk dat bij het begin vond ik het wel moeilijk. Ja, daar heb ik er wel moeite mee. Ja, en dat was wel een uitdaging. Hoe ging je daarmee om, met dat gemis en met de uitdaging? Ik denk zoveel mogelijk doen. En Hielp dat? Om dan de rust ergens te vinden voor jezelf? Ja, ik denk het wel. Ik denk als je... Kijk, je gaat juist heel veel leuke dingen doen. Ja, Je gaat alleen maar leuke dingen doen eigenlijk. Ben je niet bang dat je aan het overcompenseren bent? Zo van... Ik denk op dat moment heb je dat niet. Ik denk van dat hoort zo, dat hoort erbij en het is ook goed. En ze leren ervan. Maar later denk ik van oké, misschien had het iets minder gekund of niet. Ik weet het niet. Dat stukje vind ik altijd zo moeilijk. Want je wilt ook niet te streng zijn. Ben ik niet te streng? Ik had bijvoorbeeld met mijn kinderen ben je betrokken met als ze aan het sporten zijn, voetbal, mijn zoon voetbal en mijn dochter hockey. Bij mijn zoon was ik dan ook trainer. Ben ik dan niet een te strenge trainer. Weet je, dus dat is ook wel, dat zijn wel uitdagingen. Ja. En hoe ziet jouw samenstelling eruit? We weten van de vorige keer, je hebt een vrouw, 25 jaar. En ik heb gehoord een zoontje, dochter, maar je hebt denk ik 5 in totaal was het? Ja, ja, dat is... maar je zegt het net zoals je de tel kwijt bent. Omdat ik niet zeker meer weet of het 5 of 6 was. Oh, nog weer bij. Het is eigenlijk 5 of 4 is het. Oh, 5 of 4. Ja, kijk, zie je dat? Een van de 5 is een pleegkind. Dus het is geen biologisch kind van ons. Maar ik tel haar wel altijd mee. Zo van oké, dat is gewoon mijn dochter. En ze zegt gewoon papa ook gewoon tegen mij. En dan kom ik uit op 5, waarvan dus 4 meiden, 1 jongetje. Oké, gewoon 5. Ja. Alleen mijn pleegdochter die is inmiddels al uit huis. Woont eigen leven ook en dergelijke. Dus als wij als gezin nu iets ondernemen, dan is het gewoon wij 6 thuis. Want de overige 4 zijn nog thuis, zeg maar? Ja. Oké. Op het moment dat jullie zeg maar, want ik reken dan gewoon even het gezin van 7 in totaal.
hè, 2 ouders en 5 kids. Hoe is die dynamiek? Want dat is weer dat klinkt als een extra uitdaging erbij. Het is alleen maar uitdagingen. Nee, de uitdaging in dat geval, in die periode, want het is inmiddels al jaren, zeg maar, woont ze op dezelfde. Volgend jaar wordt ze alweer 30. De uitdaging in dat geval is op het moment dat jij een extra kind erbij krijgt, een pleegkind in dit geval, dan is dat altijd met bagage. En je hebt het kind niet vanaf jongs af aan zelf opgevoed, dus hoe ontstaat dan die dynamiek als dat kind, zeg maar, in de bestaande gezinssituaties terechtkomt? Dat was uitdagend op dat moment. Voor de rest, als je met een groot gezin hebt, ik denk dat de grootste uitdaging is van hoe zorg ik ervoor dat ik ook voldoende bijvoorbeeld individuele tijd met elk kind doorbreng op basis van hun interesses. Ja. Want vaak denken mensen van, op groot gezin, je moet altijd alles samen doen. Alles samen. En we doen ook echt wel heel veel samen, maar niet alles. Ik heb 1 dochter die is heel erg geïnteresseerd in bijvoorbeeld auto's. Vindt ze leuk. Ze zegt, hey, kom, ga naar de autoshow. Ja, en dan heb ik een ander die wat meer van films en die ga naar de bios. Dus je moet ook de individuele interesse in zo'n kind moet je aandacht aan kunnen besteden. Want ik denk, we zijn een groot gezin. Het is leuk, het is altijd gezellig, het is nooit saai. Maar ze moeten ook de kans krijgen om zich individueel te ontwikkelen. Ze zijn niet alleen maar onderdeel van, ze zijn ook een individu. En als je wilt dat ze later ook als individu sterk in het leven staan, moet je ook die kant aandacht aan geven. Ik denk dat de grootste uitdaging is. Vaak denken mensen van, gekke huis of chaos. Is het ook wel, maar dat is niet de uitdaging. Hoe heb je tijd voor dingen? Dan denk ik, nou, die kinderen vermaken ook zichzelf, weet je. Daar moet je ook rekening mee houden. Dat is ook niet de uitdaging. Hoe hou je het huis schoon? Ja, niet zo. Niet, weet je. Je moet komen. Ja, dat is, maar kijken. Dat is allemaal niet de uitdaging, weet je. De uitdaging is echt gewoon van, je bent met z'n allen, maar je bent ook een individu on zich. En hoe verdeel je die tijd goed? Hoe zorg je ervoor dat iedereen zich kan ontwikkelen op zijn manier? Dus niet one size fits all. Dat idee heb ik niet. Nee, dat past denk ik wel een beetje, hè? Want geen kind is gelijk natuurlijk. En als we dan gaan kijken naar het vaderschapstukje gewoon in het algemeen, hè? Je hoort natuurlijk allemaal signalen, vooroordelen, roddels, vooral wij donkere mannen, om maar zo te zeggen. Hoe kijken jullie daarna? Als jullie de verhalen horen als van, donkere mannen zijn er nooit voor hun kids en dergelijke. Jullie zijn allebei voor jullie kids. Ja. Dus voor jou helemaal als gescheiden vader doe je extra veel moeite om het te zijn. Jij als daddy met een intact gezin, zelfs met een extra, als ik het zo mag noemen. Wat doet het misschien als je deze verhalen hoort van, je kan niet op ze rekenen, want ze zijn zo. Ja, kijk, ik ben niet opgegroeid met mijn vader. En dat maakt het dan wel dat je denkt van voor mijn kinderen wil ik het wel. Weet je? Dus dan ga je er echt alles aan doen om zo goed mogelijk voor ze te zijn. Dus en de verhalen, het is de focus, wordt altijd wel daar de focus op gezet, maar je kan het naast je neerleggen. Juist, ja. Ik voel me niet aangesproken. You're a good man, you're a good man. Ik heb daar soms wel echt moeite mee. Ja, dus... Het is die stereotypen inderdaad van, vroeger heb ik het heel vaak hierover gehad. Als mensen zeggen en heb je kinderen? Ik zeg, ik heb 5 kinderen. Oh. Allemaal bij 1 vrouw. Dat is de eerste vraag die ze standaard stellen. Nee. Allemaal bij 1 vrouw. Als dit de Jeopardy was, jongen, te zijn. Ja, precies. Ze gaan er vanuit van, je hebt meerdere kids, dus je zal wel 4 of 5 babymama's hebben. Dus dat is standaard de eerste vraag. Oh. En jullie zijn nog steeds samen? Tweede vraag. Standaard. Het is altijd in die volgorde. En dan denk ik bij mezelf van, ik kom die stereotypen. En daarna, dan krijg je soms van, en dat vind ik het meest kwalijke, is wanneer mensen zeggen, ik vind het echt tof dat je er zo bent voor je kids. En dan denk ik bij mezelf van, vanzelfsprekend. Het zou vanzelfsprekend moeten zijn. Ja. En ik ben nu ook in een fase dat ik dat niet eens meer altijd zie als compliment. Ja. Het is een belediging, want op basis van mijn kleur en cultuur doe jij een bepaalde aanname. En wanneer je hoort dat het niet zo is, dan ga je mij een compliment geven. Zo van, had ik helemaal niet verwacht. En dan denk ik, waarom?
snap Die, hè? Vooral die. Jij bent anders. Ja. Eerlijk, ja, er is een probleem, zeker in deze generatie, met vaders die er niet altijd zijn voor hun kinderen. Maar ik zie dat meer als een generatiedingetje, niet per definitie een cultuur iets. Ja. En ook gewoon meteen die aanname doen van, een zwarte man die er is voor zijn kids, dat is uitzonderlijk. Want ik zie om me heen hoeveel, voor mijn leeftijdsgenoten, vrienden, collega's, noem maar op, aandacht besteden aan hun kids of dingen doen. Gewoon groepsapp. Ja. Gewoon groepsapp van, ik ga vandaag met de kids dit doen. Heeft iemand zin om mee te gaan? Barbecues, maar op. Weet je, dus het gebeurt heel veel. Alleen de vraag is het zichtbaar genoeg? En dat stereotype waar je het over hebt, in hoeverre klopt dat nog? Of heeft het überhaupt ooit geklopt? Dat weet ik niet. Ik ben niet van de statistieken. Maar... Kijk, ik ga niet zeggen dat ik ze niet ken. Dat de mannen van, je bent er niet. Je zegt dat zelf al, je bent niet eens met je vader opgegroeid. Het kan een generatie iets zijn. Mijn vader was er wel. Dus in die zin heb ik het persoonlijk niet van dichtbij gezien. Maar er zijn wel mensen om mij heen, vrienden, maar ook bepaalde familieleden die helaas wel zonder vader dan zijn opgegroeid. Of die te maken hebben gehad met verwaarlozing of op die manier. Wat ik in ieder geval gezegd, want ik ga er dan krachtig iets van maken. Wat ik gezien heb, is dat wij een hele belangrijke rol hebben als vader. En ik wil heel graag weten vanuit jullie hoe jullie die invulling geven om vaderschap waardig te laten zijn. Dan gaan we even voorbij aan dat het zo hoort. Maar ik ben wel even benieuwd van, hoe beleef je dat, hoe vul je dat in om ervoor te zorgen dat je je kinderen een goede vader kan geven? Ja, ik denk dat het belangrijk is om jezelf te zijn. Dat je daar in jezelf ook naar je kinderen kan zijn. Ook moeilijke gesprekken altijd blijft voeren. Dus dat ze daar bij je vader en bij je moeder zich altijd veilig voelen om zulke gesprekken aan te kunnen gaan. Dat je je gewoon altijd thuis voelt. Dus dat is wel, denk ik, wel heel belangrijk. De veiligheid. Veiligheid, dat je gewoon je thuis voelt. Thuis is vertrouwen, is veiligheid en verbinding. Ja. Dat is thuis. En dat je zelf kan zijn. Kijk, ik vind het heel belangrijk, vooral het stukje, als je jezelf kan zijn. Wij zijn een voorbeeld voor onze kinderen. We zijn rolmodellen daarin. Ja. En ook als je als kind opgroeit, je weet nog van niks. Hè. Je bent aan het dansen, je bent aan het doen. Je doet wat je leuk vindt. En dat moet je altijd blijven stimuleren. En dat vind ik wel belangrijk. Dus de ruimte geven om jezelf te kunnen zijn. En ik denk dat het voor vader en moederrol heel belangrijk is om dat aan je kind mee te geven. Mooi gezegd. Ja, mooi. Als aanvulling daarop, inderdaad, dat vooral jezelf blijven zijn, hè, dat is heel belangrijk daarin. Maar dat ook laten zien. Mijn kinderen weten alle verhalen van dingen die ik heb meegemaakt als kind, op hun leeftijd ook. De goede en de slechte dingen heb ik verteld, zodat ze dat daarmee kunnen relaten. Ik denk, wat nog meer belangrijk is, nummer 1, het allerbelangrijkste is just be there. Dat maakt al een verschil. Weet je? Gewoon er zijn. Presentie, dat maakt al een wereld van verschil. Het andere, en dat had ik het laatst met vrienden over, en dat heeft misschien ook met verschil te maken, is dat stukje, als ik iets niet moest, of als ik iets niet mocht van mijn ouders, of ik moest juist iets wel doen, en ik zei van, maar waarom? Dan was het antwoord, omdat ik het zeg. Ja. En dat is iets waarvan ik vind, als vader mag dat nooit mijn antwoord zijn. Nee. Omdat ik het zeg. Er moet een reden voor zijn. En ik wil ze die reden ook geven, zodat zij zelf kunnen redeneren waarom iets wel of niet goed is, of verstandig om te doen, of wat dan ook. En dat puur omdat ik het zeg, dat is iets wat altijd in mijn hoofd zat van, oké, ik wil niet zo'n persoon zijn. Niet dat mijn ouders dat zoveel bij mij deden, maar ik heb dat wel een paar keer meegekregen dat ik was ik vind het vervelend, want het zit mij dwars waarom ik iets wel of niet moet doen of mag doen. En ik merk dat door uitleg te geven waarom iets wel of niet verstandig is, vanaf jongs af aan al, hè, dat zorgt voor bepaald begrip. En dat ze uit zichzelf ook gaan op een andere manier kijken en logische beslissingen nemen. Dus dat is heel belangrijk. En als derde, wat voor mij open gesprekken.
ik heb altijd tegen de kids gezegd, ik weet niet of ik het altijd met je eens ga zijn. Dat weet ik niet. Ik ga ook niet altijd blij zijn met de keuzes die je maakt. Maar wat ik wel wil, is dat je weet dat je altijd bij mij terecht kan komen en praten over alles. En toen mijn oudste dochter, zij wordt zo meteen 22, toen zij jonger was, ik denk misschien 13, net middelbare school zeg maar, was ze gegaan. En ik ging haar en de vriendinnen brengen naar dansles. Dan zei ik, je weet als papa, een van je taken is chauffeur zijn voor je kids. Dus ik ben aan het rijden en die dames zitten op de achterbank en dan je weet puberdames en we praten, kletsen. En mijn dochter vertelde over een jongen die bij hun in de klas zat en ze vond die jongen wel leuk, weet je. Ze had hem een paar keer zien lopen en hij was wel stoer en hij was dit en ze vond hem wel leuk. Dus zij vertelt dat zo aan de vriendinnen, praat ze over die guy. En vanuit mijn achteruitkijkspiegel zie ik een van die vrienden zeggen, je vader zit hier, weet je. Dadelijk hoort hij je. En mijn dochter zegt, ik heb mijn vader al lang verteld, hij weet alles al. En het was zo'n klein dingetje, bro, maar ik voelde me zo trots op dat moment. En ik had zoiets van, mooi, hè? oh, ja, weet je, en het is way back natuurlijk, maar het was echt een trots momentje voor mij om te weten van, oké, blijkbaar heeft niet iedereen die relatie zo met de ouders, dat je gewoon over dat soort dingen kan praten. En waar hebben we het over? Het is normaal op die leeftijd om te gewoon te zeggen, ik vind die wel. Maar nou, dat weten jullie allebei ook. Vanuit cultuur hebben we soms bepaalde taboe onderwerpen. Het zijn gewoon dingen die bespreek je niet met je ouders. En dan denk ik van nee, maar dat wil ik niet. Dat wil ik niet. Dus. Ik kan me nog wel een foto van jou herinneren. Volgens mij ging je dochter voor het eerst op date. Er was een foto waarop ik jou je zwaard zag zien slaan. Oh. Ja. Met zo'n smile. Nee, zat kerst, hoe noem je het? Schoolgala of zoiets. Kerstgala van school. Dat was de eerste keer en toen was ik inderdaad de foto gepost van, wat was die caption nou? Ja, mijn dochter maakt zich klaar om naar haar kerstgala te gaan en ik maak me klaar om haar te brengen. Terwijl ik die mensen zo aan het slijpen ben. En het grappige is, ik kreeg zoveel reacties, voornamelijk mannen, die allemaal zoiets hadden. Broer, ik begrijp je. I feel you. Als mijn dochter die leeftijd, maar we gaan met z'n allen er brengen. Ja, echt. Maar dat is een stukje vader wat je dat. Ik heb het met mijn dochter ook gehad. Maar we kennen Bad Boys natuurlijk. Oh, ja. Dus dat is. Heb je niet gedaan? Nee, ik heb het niet gedaan, maar ik heb het wel verteld wat ik ga doen. Oh, okay. Dus ja, zeker. Dat zijn wel de dingen wat ik in ja, juist. Ja. Maar even over vaderschap. In het begin zei ik het al. Wat ik echt heel belangrijk vind, is want wat doen we als vader eigenlijk te weinig. Te laten merken wat je voor je kinderen voelt. Dus het houden van, het echt zeggen. Ja, weet je, we zeggen heel vaak, maar ze voelen het. Maar het is heel belangrijk om dat ook te zeggen. Weet je, dat je dat soort gesprekken, dus echt meer de verdieping in ook laten weten. Want we weten allemaal, we houden van onze kinderen. Maar het is ook heel belangrijk om dat ook echt te uiten. Dus ook te zeggen hoeveel je van ze houdt en wat het allemaal voor jou betekent. Hoe belangrijk ze zijn voor jou. Dat doen we eigenlijk als mannen denk ik te weinig. Of ik hoor het vaak om me heen. Dat men het moeilijk vindt om het te zeggen. Ja, te zeggen van maar dat weten ze toch. Nee, je moet het echt wel. Maar heb je ook een idee waarom ze dat dan moeilijk vinden? Waarom mannen dat moeilijk vinden? Vaders. Ja? Ik denk dat het. Ja, ik weet het niet. Ik weet het niet. Misschien niet gewend. Het klinkt ook een beetje. Misschien een beetje raar om het te zeggen? Om het te zeggen. Ja, ik zeg het echt heel vaak. Maar dat vind ik zo knap aan jou, want juist jij die het eigenlijk gemist heeft, of je hebt het moeten missen, hebt er een kracht van gemaakt om het dan wel te doen. Ja. Heel vaak hoor je, ik had het niet, dus ik kan het niet. Nou, oké, zo bedoel je. En jij zegt, ik had het niet en daarom kan ik het. Ja, juist. Ja, je wilt daarin, dat ik al zei, je bent een voorbeeld ook voor je kinderen. En het is je alles, hè. Dus het kost ook geen moeite. Dus Dus daarom vind ik het soms wel, soms heb ik vaders om je heen en dan praat je ook met voetbal en het houden van en dan hoor je van eigenlijk zeg ik dat nooit tegen mijn kinderen. Ik van Weird. Bij mij zijn ze het wel bekend. Ik denk dat ze dat eerder zouden zeggen van daar gaat hij weer hoor. Ja, het is wel een dingetje. Hoe is dat voor jou? Ja, ik herken het. Ik weet niet of ik het herken om me heen ook. Ik heb het gevoel dat het juist wel heel veel wordt gezegd. Ik weet dat ik het wel heel vaak zeg.
in ieder geval. Het is ook gewoon een soort van stopwoordje. Dus op een gegeven moment moest ik het gaan aanvullen ook met waarom. Weet je? 2 dingen die ik altijd heb gezegd tegen mijn kinderen vanaf jongs af aan. En dat is niet altijd gelijk in één keer van oké, ik ga het doen, maar echt wel erin gegroeid. En dan wordt het dus inderdaad een habit. Is inderdaad, ik hou van je en ik ben trots op je. Ja. En bij allebei, ik hou van je misschien wat minder, maar vooral ik ben trots op je, altijd erbij waarom. Weet je? En dan, ik denk dat meer Zodat het meer is dan alleen maar een woord. Nou, het grappige is op een gegeven moment, ik was met mijn dochter en ik keek haar aan en ik zeg, love you, ik ben trots op je. En haar antwoord was, weet ik. Ik zo, nee, ze zei, ik wist dat je dat ging zeggen. Ik zeg, hoe wist je dat ik dat ging zeggen? Ik zeg, omdat je het altijd zegt. Ja. Weet je, en tuurlijk, ik was blij aan de ene kant, want ik weet, ze weet, ik weet dat ze dat waardeert. Ja. Maar aan de andere kant dacht ik ook, het is inderdaad, het verliest zijn betekenis op een gegeven moment. Als ik niet af en toe erbij uitleg waarom dat zo is. Dus nu doe ik sporadisch, dan zeg ik ben trots op je, waarom, je hebt dit gedaan of je hebt dat gedaan. Hey, ik weet dat je er tegenop zag om die toets te maken, maar ik heb je wel zien leren. Of je bent lief geweest aan je broertje of je hebt je zusje geholpen met dit of dat. Ja. Dus ik probeer altijd wel iets te vinden om het net iets concreter te maken. Want soms krijg je ook die reality check. En laatst ook toen mijn dochter vroeg me iets. En halverwege het gesprek zei ze... weet je wat, ik ga wel iemand anders vragen. En ik voelde me beledigd. Ik dacht, shit, wat, is mijn antwoord niet goed genoeg? En toen zei ze van, ja, nee, maar jij bent mijn vader, dus je gaat het sowieso positief brengen. Je bent obligated, omdat, weet je, er was iets waar ze twijfels over had, of ze het wel of niet goed deed. Ja. En ze had ze van, ja, maar jij gaat me geen eerlijk antwoord geven, want je bent mijn vader. Ik wil het raw hebben. Ja, en toen dacht ik, daar zit eigenlijk ook wel een punt in. Want net wat je zegt, van soms zeggen we niet genoeg, ik hou van je. Maar aan de andere kant kunnen we het ook te vaak zeggen, waardoor het soms een glans verliest. En hetzelfde geldt ook met positief zijn naar je kinderen. Dus van, oh nee, weet je, geef niet, kan gebeuren. Dat kan ook op een gegeven moment zijn glans verliezen. Ja. Dus als je dat niet balanceert met af en toe gewoon een realiteit. Joh, je hebt dat gedaan. Was niet de meest verstandige keuze op dat moment. Of wat je anders had kunnen doen. Dus ook die eerlijke feedback, daar moet een goede balans in zitten, heb ik gemerkt. Absoluut. Absoluut, want ik kan het me ook voorstellen dat als je het zeg maar alleen hoort met woorden, maar je voelt het niet qua houding, qua gedrag, qua handelingen, uitingen. Hoeveel, ik ben zelf bijvoorbeeld heel gevoelig voor, je kan iets zeggen, maar als ik het niet merk aan je gedrag of aan je houding. Ja, dus je love language is anders. Dan geloof ik het niet of het komt niet binnen. Weet je wel? Dus het is daarom denk ik ook belangrijk om heel goed te zien vanuit je kind van, hey, wie heb ik hier voor me, wat hebben ze nodig, lijkt mij. Toch? Ja, die hebben ook allemaal hun eigen love language. Dat is net zo bij hoe volwassen wij volwassenen dat hebben. Je refereert weer naar iets wat ik bij Dental Stage gezegd heb. Ja? Ik heb 1 vraag gesteld in dat programma, wat is je love language? Maar die kandidaat van... Oh, oké. Tony Robbins zit in mijn hoofd ergens. Ja, maar het is wel waar, hè? Het is wel waar wat je zegt, want we hebben ook nog wel heel eventjes een paar minuutjes om het daarover te hebben, want vaders is natuurlijk niet alleen maar naar de kinderen toe, is natuurlijk ook naar je partner toe. En die love language is daarin heel belangrijk, want wat is jullie beleving als het gaat om love language? En ik zal jullie alvast een beetje op weg helpen. Bij love language zie je vaak van, dit is wat ik wil, of heb, als voorkeur qua taal. En de persoon met wie je bent heeft het ook. Maar daarin gaat het vaak een beetje mis. Want de persoon die bijvoorbeeld zegt, ja, ik ben van affirmative words, dus ik wil woorden van bevestiging te horen krijgen. En de ander zegt, ja, maar ik wil act of service. Ik wil dat je dingen voor me doet. Dus wat jij zelf hebt, wordt dan automatisch geprojecteerd op de ander, van hoe de ander het naar jou toe moet brengen. Ik heb daar een andere mening over. Ik heb een mening over van, het is niet van, omdat dit jouw taal is, moet je het ook krijgen. Nee, dat is zeg maar wat van jou is, maar je moet het kenbaar maken, zodat de ander het aan je kan geven. Je hebt het nu over vaderschap, toch? Ik heb het nu eigenlijk over breder. Je pakt hem breder. Oh, oké. Hoe uit je liefde en hoe ontvang je liefde? Oké. Wat heb je voorkeur daarin? Stel je voor, ik hou van knuffels, dus dan ga ik jou die knuffel geven. Maar de persoon met wie ik ben wil misschien die knuffel niet. Die wil dat ik dingen voor de doe. Om de liefde te laten gelden. Die love language theorie is ervoor bedoeld om elkaar beter te begrijpen. Oh, dit is jouw taal, dus als ik jou duidelijk wil maken dat ik van je hou, dan moet ik je dus eigenlijk dat geven, zodat jij ziet, ik hou van je. En vice versa. Als ik de knuffels van jou niet krijg, dan hou je niet van me.
dan niet, dan lukt me. Weet je wel, dat idee. Dat is zeg maar wat er nu gebeurt. Als ik het niet krijg zoals ik het wil, dan hou je niet van me. Ja. Zo voel jij het? Nee, Of niet? ik schets voelt hem juist... Oké. Ik schets het. Oh, oké. Nee, ik heb daar... hoe ik het persoonlijk voel is... Eigenlijk hoe ik het net zei. Als ik met jou ben en ik weet dat dit jouw taal is... Ik kan het ook vertalen naar Engels tegenover Duits. Ik kan in het Engels vertellen... I love you so much, my baby. Maar zij verstaat me niet. Ik moet zeggen, ich liebe dich. Want dan versta je me. Zoals zij het kunnen zingen. Oké. Dus ja. Die ga ik onthouden. Dat is een goede metafoor eigenlijk. Ja. Maar dat inderdaad niet alleen naar je partner toe, maar ook naar je kids bedoel je, dat je dat... Je kan hem breder trekken, dus als jij zeg maar je blik door... Ik doe er nu zeg maar een beetje op de moeder van je kinderen. Nou oké, voor jou misschien al iets lastiger nu, maar... Nee, kijk, voor je kinderen, ouders zijn nou heel belangrijk, hè? Want je geeft nu aan van nee, vader en moeder zijn voor hun kinderen heel belangrijk. Dus daar moet je ook altijd zorgen dat het stukje goed is. Dat je goed met elkaar omgaat, want dat is natuurlijk voor hun heel belangrijk in die periode. Of hun periode, eigenlijk altijd. Kijk, voor mij, als ik nu ook terugkijk, ik ben niet opgegroeid met mijn vader. Ik heb hem pas rond mijn 24ste voor het eerst leren kennen. Maar in die periode daarvoor had ik ook altijd iets van, weet je, vader en moeder weer liefst bij elkaar hebben. Dat wil je als kind, hè, dat ze daarin goed zijn. Dus het vertrouwen, het opvoeding, het stukje opvoeding is heel belangrijk voor je kinderen. Om dat wel te hebben, om dat ook mee te geven. Dus kijk, we hebben het nu over vaderschap, maar ik vind de ouderschap, dat hoort er gewoon standaard bij. Als je het over moeder en je hebt het over de vader, dan heb je echt over de ouderschap wat heel belangrijk is. Ja, ik hoor wat je zegt. Het gaat om dat je samen een front moet vormen. Juist. En elkaar aanvult. Je moet elkaar, zeker. Ja. En dat is heel belangrijk, hè, want als je nu kijkt, je ziet wel veel dat er scheidingen zijn natuurlijk. Kinderen die opgroeien met één ouder. Het mooiste zou echt wel zijn dat de opvoeding, dat je daarin wel allebei je rol pakt. Hè? Dat is heel belangrijk, dat je daarin wel de opvoeding voor je kind zo goed mogelijk doet. En dat ze daar niet later tegenaan lopen. Ik heb het gemerkt in mijn periode als politieagent. Waarin je dus ook echt jongeren treft die gewoon, daarin ook de vader daarin in missen. Op worden gegroeid door moeder. Maar de vader erin is ook echt wel heel belangrijk. Je doet natuurlijk jongerenwerk en ik denk dat jij ook heel vaak ziet bij ze. Als er sprake is van een probleem, dat de basis van het probleem bijna altijd wel te herleiden valt naar de ontwrichte situatie. Ja, achtergrond. Daar is het heel belangrijk. Nou, alleen daarom al is het dus heel belangrijk om daarin een front te vormen. Dus we hebben hem ingestoken als Vaderdag, maar ik vind het een mooie afsluiting om vaderschap te koppelen aan ouderschap. Ja, er is een Vaderdag en er is een Moederdag. Daar kunnen we wat van vinden, commercieel of niet. Maar uiteindelijk moet er misschien wel een vereniging zijn naar Ouderdag. Of ouderschap. Het gaat om onze kinderen. Ja. Dus, Doe een proposition, want dat is... dat is mooi toch? Dat is een mooie ouderschapsdag. Een ouderdag. Ik ben het helemaal met je eens. I feel it. Zeker omdat wij nog samen zijn. En ik kan me niet voorstellen hoe het zou zijn als we niet bij elkaar zouden zijn. En niet die samenwerking zouden hebben die we nu hebben. Ik denk dat we nu het sterkst zijn omdat we elkaar kunnen aanvullen daarin. Maar wel ook in een specifieke rol. Kijk, ik heb net gezegd van... Het is belangrijk om open te zijn naar je kinderen, dat je over alles kan praten. Maar zelfs dan nog weet ik dat er dingen zijn die ze niet met mij bespreken, maar wel met hun moeder. Ja, er zit een bepaalde relatie daar, dat begrip. En andersom zijn er dingen die wat bij mij makkelijker is. En ik kan me niet voorstellen hoe dat is als één van die twee rollen zou ontbreken. Weet je? En daarom vind ik het ook heel raar. En dat is helemaal niks ten afzien van alleenstaande moeders. Doen hartstikke goed werk, maar ik hoor je te vaak zeggen van ik pak ook die vaderrol op me. En dan denk ik, hoe dan? Dat lijkt me heel lastig.
Die balans weer, hè, waar je het over had. Weet je? Want er zijn gewoon dingen waarvan je zegt van oké, dit is die moederenergie, dit is die vaderenergie en samen gecombineerd. Dat is ook een soort van Power Ranger, weet je, die energies komen bij elkaar en they transform. En dan heb je echt die oude... weet je? En dat is de meest krachtige vorm. Juist, ja. Weet je? Dus, en het lijkt me heel lastig om dat in je eentje te proberen dat te vullen. En nogmaals, ik heb er geen idee van. Misschien is dat puur voor mijn beeld dat lastig is. En misschien dat het wel te doen is. I don't know. Maar het lijkt me heel lastig. Ik vind dat heel lastig om voor te stellen. Ik vind echt dat je beide nodig hebt. Ja. Dan denk ik dat dit een hele mooie boodschap is. Als jullie nog iets persoonlijks willen zeggen tegen de ouders of kinderen, voel je vrij. Ja. Papa houdt van jullie. Ik denk dat dat het mooiste is. En ja, aan alle vaders. Ja, ik denk... nou, ik spreek dan even voor mezelf. Zorg altijd goed voor je kinderen. Voed ze goed op. En weet je, daarin hebben we beide... en als ik het heb over beide, dus de vader en de moeder. We zijn er één om onze kinderen de juiste pad te geven. Tot ziens. Very good, very good. Mijn enige advies zou zijn aan alle ouders die kijken is lead by example. Het is heel makkelijk om te zeggen wat goed is om te doen. Maar soms ontbreekt het ons daarin om zelf het goede voorbeeld daaraan te geven. Dus als jij wilt dat het kind de beste versie van zichzelf wordt, geef zelf dat voorbeeld door zelf de beste versie van jezelf te worden. No, daar kan je niet in inperken. Just go for it. That's it. Dank jullie wel. Ja, jullie wil ik bij deze bedanken voor het kijken van een best wel bijzondere aflevering van Tori Taki. We hebben een kwetsbaar onderwerp eruit gehaald, maar met deze 2 kanonnen in de studio had ik er alle vertrouwen in dat het een mooi einde zou krijgen en dat heeft het zeker gekregen. De kernboodschap wat mij betreft is van alleen kom je maar zo ver, samen kom je verder. Verbind de krachten, zorg ervoor dat je het samen doet met elkaar. En vaders, het was een vaderdag uitzending, dus ik geef nog een persoonlijke boodschap mee. Jullie doen het goed. Je mag er zijn, volg je gevoel, spreek je uit en laat zien dat je er bent. En met presentie, vanuit daar de verbinding opzoeken, kom je heel ver. Dus ik hoop dat deze uitzending jullie daarbij een duwtje in de rug mag geven. Bedankt voor het kijken, een heel fijn vaderdag gewenst. En moeders, ik maak het meer dan goed met jullie voor een volgende keer. Daarbij. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man. Maar de man is veilig staan.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com voor de generation them.